Wat ben je aan het doen? Oftewel, wat bent u aan het doen? Nou, zo is mooi. Ik heb het schip even gedraaid. Waarom moet dat? Omdat we morgenochtend aan de kluivenboom moeten werken. Dus dan kan ik hem zo draaien. De kluivenboom over de kade komt. Dan komt de timmerman. Die zet een stellage neer. En die kan vanaf de wal keurig aan die boom werken. En u, snel schap zie ik wel. Goed hè? Mijn nieuwe matroos en tevens dochter. Oh, gezellig. Hoe is het om met uw dochter samen te werken? Nou, die is er alleen even om even het schip om te draaien. Want die heeft een eigen fotostudio. Dus die gaat weer aan het werk nu. Maar dan komt ze me even helpen. Kan dat in ook wel leggen? Zeker, hoef ik niet te controleren. Het ziet er goed uit. Ja. Ja, zij ook, maar ik bedoel de knoop ook. Nou, ik hoop dat ze het overneemt op een gegeven moment. Maar ja, ze heeft een eigen bedrijf, dus ja, dat zal niet lukken. Maar je wil het niet overnemen? Ja, het bedrijf wel. Maar het schip niet? Het varen niet. Nee, dan moet je een groot vaartbewijs hebben en ben je veel weg. Ja, komt wat meer bekijken, ja. Maar ik zou het schip niet weg willen hoor. Nee, Zei je dat? ik zou het schip niet weg willen. Nee. Nee. Het schip blijft hier weer. En jullie samenwerking, dat lukt wel dus? Ja, dat gaat wel goed. Vader-dochter hè, ik zeg gewoon soms dat hij zijn mond moet houden, dat is goed. Ja, ik heb niet veel moeten vertellen. Vroeger ging dat nog, maar de andere middenmoot bij Gouding. Dat is, dat, ze luistert wel, ja, maar er is maar één kapitein hier, hè? Doei. Hoi.